Dank u wel, broeders en zusters. Romanang di mi pardi boa noite na tour kutei presente. Broeders en zusters, een harte welkom aan iedereen hier aanwezig. Quando di nós está gozando a noite? Hoeveel van jullie zijn aan het genieten vandaag? Gloria a Dios. Prijs de Heer. A mim também está gozando imensamente. Ik ben ook enorm aan het genieten. Nós estamos sumamente contento com vossa presença a noite. We zijn heel erg blij met jullie aanwezigheid. Nós tem hora de simang não fácil para lora bem. Soms is het door de week niet makkelijk om hier te komen. Pero toch tem gente não tá se esforço para chegar. Maar er zijn heel veel mensen die toch de moeite hebben genomen om te komen. E Deus bendicionar não com não por chegar também. En God zegene ook degenen die niet konden komen. Deus aprove uma maneira que não também volgen nos via social media. God heeft voor een manier gezocht zodat zij ook ons kunnen volgen via social media. Assim nem que não tá perdendo nenhum parte de partido já Zodat ze dus niks missen van vandaag. Ok? A noite, meu irmão estimado, nós de 3 dias de campanha. Goed, vanavond, mijn geliefde broeders en zusters, is de derde dag van onze campagne. Que menta para você com lie e cosnang te move. Zodat je dus weet hoe snel het allemaal gaat. Mas até hora porque bisa jacarabu stomp do acaba. Soms zeg oh joei, het is zo snel voorbij. Ok? Bueno, a noite nós também está elaborando um tema sumamente importante, trobe. Vandaag gaan we het hebben over een heel belangrijk onderwerp. E a noite me quer pedir por maneira também costume tomar bo pen com bo papel para tomar nota. En zoals me gewoond wil ik je vragen om je pen en papier bij de hand te nemen. Nós também está movendo de escritura a noite. We gaan dus door de Bijbel heen vandaag. Studiando linha riba linha. Terwijl we dus tekst over tekst gaan bestuderen. Okay, assim é que nós por compreender que Deus que bisa nós a noite. Zodat wij dus kunnen begrijpen wat God tegen ons zegt. A noite nos tema está intitulado. Dus onze thema van vandaag is getiteld. Hasikiko kuboke. Doe wat je wil. Pero por favor. Maar alsjeblieft. No quita etapa die arca. Haal de deksel van de ark er niet af. Pa sobra e fim ta nos delante. Want het einde is voor ons. Laga nos hace palavra de oração e nós também começar a noite directamente in het boek die Promes Samuel capítulo 6. Dus laat een woord van gebed uitspreken. We zullen gelijk beginnen in het boek 1 Samuel hoofdstuk 6. Okay. Het boek die Promes Samuel capítulo 6 versículo 19. Dus het eerste boek van Samuel hoofdstuk 6 vers 19. 19. Ora que nós turting donamos amen para nós por saco botei para nós por assim palavra de oração. Als iedereen het heeft, dan kan je dus amen zeggen, zodat we dus weten dat jullie opletten en zodat we kunnen gaan bidden. Oké, nós turting Hebben we het allemaal voor ons? Oké, laga nos reza. Laten we bidden. Nos stata cuida den cielo, Senhor, a noite. Onze Vader in de hemelen, zei het weer vanavond. É momento a chega para nós por abrir a palavra. Het moment is aangebroken om uw woord te openen. E nós não quer se aqui sem prometer pedir a guiança de Vosso Santo Espírito para guiar nós. We willen dit niet doen zonder de leiding van de Heilige Geest. Para sobre mes cosco ela inspirar es nan quasquibe. Dus net zoals hij degene heeft geïnspireerd die hebben geschreven. A noite nós está convencido e mes por doen nos compreendimento também. Zijn we ervan overtuigd dat hij ons vandaag ook begrip zal geven.
geven. O Senhor, papia na nos coração nang, O Heer, spreek tot onze hart, Heer. guia nos den tur verdade. Leid ons in de volledige E waarheid. permitir que nós por na boa verdade lugar especial de nos coração. En sta toe dat we een speciale plek voor uw waarheid hebben in ons hart. E permitir-lhe peporting e efeito que a boa intenzione pating de nos vida na. En sta ook toe dat het dus het effect heeft die u voor ons van plan bent. Awe noite escuta nossa oração. Ook vanavond, Heer, luister ons gebed. E tá conosco durante o inteiro serviço aqui. En blijf met ons gedurende deze hele dienst. Nós te pedimos em nome de Jesus. Dit vragen wij in naam van Jezus. Amen, Senhor. Amen, Heer. Miro manang stima, Mijn geliefde broeders en zusters. awe noite também tá sumamente importante. Dus vanavond zal het heel erg belangrijk zijn. Bosa durante die dia nang ku yan a passa acaba. Dus tijdens de dagen die nu al voorbij zijn. Bosa den quadro di ku e fim tá nos dilante. Terwijl we het hebben over het einde is voor ons. Nos atende sabat mainta kuting câncer incurável como se guardo atender. Hebben we dus afgelopen sabbat gehoord dat er een ongeneeslijke kanker is die genezen moet Pero worden. também ayer à noite Maar ook gisteravond. nos atende ku ora ku bota denge condição e ku botinha câncer incurável e. Hebben we dus ook gehoord wanneer je dus die ongeneeslijke kanker hebt. Nos romang Steven avisa nos ku ta indispensável pa bobini na e altar di sacrifício. Zei onze broeder Steven ook dat het onvermijdelijk is dat je dan bij het altaar komt van God. Pa sobra e nanang ting kumuri. Vandaar moet je dus sterven. Awe noite Vanavond nós também pone tiki mas coco de tudo. gaan we dus nu nog spannender Quem maken. ainda gusta queijo riba tudo? Wie vindt kaas op toeto lekker? Nós te pone queijo também riba. Dan zullen we er ook kaas op plaatsen. Ok? Bueno. Goed. E boek di Promessa Samuel capítulo 6. Het boek van 1 Samuel hoofdstuk 6. Versículo 19 nos lezen. Vers 19 gaan we lezen. Bijbel te bisa sin aqui. En de Bijbel zegt. E ela mata algum di e homber nang di Betsemes. Pa sobra nang a wak dinge arca di Senhor. Ela mata di entere pueblo 50.070 homber. E o pueblo a lamentar pa sobre o Senhor a dar e pueblo com gran matança. Romang simala gami diz do nabunti background die história aqui. Mijn geliefde broeders en zus, ik zal jullie een beetje achtergrondinformatie geven van dit verhaal. Bosaku e pueblo de Israel taba ta ding batalha direct com o filisteu na. Weet je dus dat het volk van Israël rechtstreeks in een gevecht stond met de Filistijnen? Do bosa denge primeir round die e batalha. En in de eerste ronde van dit gevecht Israel awardo derrota. werd Israël dus overwonnen. Nang no taba ta pora compreender e derrota e. Ze begrepen dus niet waarom ze vernietigd waren. Comporta possível nos te guardo derrotar. Hoe kan het nou dat we deze hinderlaag niet E overwinnen? nos te sirvi e Dios grande e verdadeiro. Maar wij dienen dus deze grote God. Nanga pensa que wel bosa ki gote kos. En ze dachten dus, weet je wat het is? Portar para sobre e arca de aliança não estava também meio de nós, tá pensei nós aguardo derrotar. Misschien komt het omdat het ark dus niet in ons midden was en daarom zijn we dus, hebben we verloren. Se nós trece e arca de acampamento, En ze dachten dus, als zij de ark meenemen in hun kamp, nós também sali victorioso tá seguro. dan zullen we zeker als overwinnaar zijn. Guess what? Maar raad eens, E de dos rondo também aguardo derrotar. maar de tweede ronde hebben ze ook verloren. E arca de Senhor meio de nada. Terwijl ze dus het ark van de Heer in hun midden hadden. En het werd nog raarder. Sobre combin e arca meio de nós e nós te guardo derrotar. Dus hoe kan het dat het ark in ons midden is en we verliezen toch? E passei a história mais cortico. En om het verhaal korter te maken, Ja, aqui é filisteu nang e história da bisa a capturar e arca também para colmo. en in die keer hadden dus de Filistijnen ook de ark meegenomen. Sombra se bota corda, ora que arca binde acampamento. Van je weet dus wanneer die ark daar in de kamp kwam E que o pueblo de Israel dá grito. en het volk van Israël ging schreeuwen. Filisteu nang atende e terra a tembla. En toen hoorden de Filistijnen het en de grond ging beven. Nang di
mira, Dios nang tamay may dinang. En ze zeiden, oh kijk, hun God is in hun E midden. Filisteo nang tabata considerar arca de Dios como presencia de Dios, may de pueblo Dus de Israel. Filistijnen zagen het, dus dat de ark van God in hun midden echt letterlijk God daar was. De facto, tabata een representación verdad de presencia de Dios. In feite is het werkelijk de aanwezigheid van God in hun midden. Pero suficiente para solamente botinge arca may divo. Maar het is dus niet voldoende dat je dus alleen maar die ark in je midden hebt. Tawaka, viva de acuerdo con lo que tiene arca tasia cos interesante. Dus wanneer je leeft volgens datgene wat in die ark zit, dat maakt het interessant. Nang awardo derrota pa sombra, nang notaba tabibando de acuerdo con coco tating ar. Ze hebben verloren omdat ze dus niet leefden volgens hetgene wat in die ark zit. Inanga pone Dios su cara na vergüenza. En ze hebben het gezicht van de Heer voor schut gezet. Orola que filisteo nanga bai que arca. En toen de Filistijnen het ark mee hadden genomen, Historia mas dentro en pan. dus wanneer we het zien in de eerste verhalen, Bible tabisa ku arca queda einanang 7 luna consecutivamente. dus dan zegt de Bijbel ons dat de Bijbel daar 7 maanden lang is gebleven. Nanga mes arca. Dus ze misten dus de ark. Awo sa ora ku nanga tende ku arca wardu captura. Dus wanneer ze dus door hadden dus dat ze die ark kwijt zijn, Eli kutaba tata sacerdote ne tempo ya casi estaba tapayendo cap. Eli die op dat moment hoge priester was in die tijd, die was al bijna dood. Estaba pendiente pasar con e batalha ta bezig ta desarrollando. Hij vroeg zich dus af hoe die strijd dus aan het verliep. Y Dios te permití un gente correbin foi je batalha cerca de. En de Heer staat toe dat iemand vanuit die strijd naar Eli komt. Ante ta tende e passo nang ta bin pa denko se ta ciego. En hij hoort die stappen dus dichterbij komen, want hij is dus blind. Ante eta comprendene stap nang ku gente ki eta urgente. En hij herkent dus aan de stappen van deze persoon dat het belangrijk is. Ora que hoben correbin pa den. En wanneer die jongere dus naar binnen rent, Eli ta puntre. en dan vraagt Eli aan hem, Com abai que batalha. hoe is het gegaan met de strijd? Ante ta tende noticia. En dan hoort hij het nieuws. Israel guardo derrotar pe filisteo. Dus Israël is verloren, heeft de strijd verloren door de Filistijnen. É notícia mais pa fele hoor. Dus nu komt het slechtste nieuws. Ja, passou a ora ku Eli ta tende ture konang malu ku suyunang ta si deng tempel. Dus wanneer Eli dus al die slechte dingen hoort die zijn zoon in de tempel doen, Tava ta si masha caso. dat maakte hij zich niet zo druk om. Eli tava ta ting mais preocupação ku arca ku yunang ku ta si malu deng tempel. Dus Eli maakte zich meer zorgen om de ark dan om zijn zonen die het verkeerd deden. Mucha digo ne tende boyu homber of niku fineis amuri deng batalha. En de jongeman zei tegen hem, luister dan, je zoon op Nicovenes is verloren tijdens de strijd. Eli aqueda rustig. En Eli blijft gewoon rustig. Ora que la tende ku arca di Senhor aguardo capturar. En toen hij dus hoorde dus dat de ark van de Heer is meegenomen, Bible tabisa ela vai para trás. toen zegt de Bijbel ons dus dat hij achterover viel. Hij viel achterover en stierf. Casadi ungi suyu homber nang gutaba na donando luz. De echtgenoot van een van zijn zonen was op dat moment aan het bevallen. Tende que arca guardo capturar. Toen ze hoorden dus dat ze de ark hebben meegenomen, Aqui tava de expressão gelasi. dus dat was de uitdrukking die ze deed. Edi, escute bom. En luister nu goed, Edi passou estava tanhando you. want ze was op dat moment aan het bevallen. Nang di kune tende com meste yama e you. Ze vroegen aan haar, hoe moeten wij het kind noemen? Edi kunang yame ikabot. En ze zei, noem het Ikabod. Antonio tabisa, edi pa sombra e gloria di Senhor abai for di nos. Want de glorie van de Heer is van ons weggegaan. Mira con anta interpretar cos. Zie je dus hoe hun het interpreteren? Dios no portaba ta untu kunang pasona no taba ta tene cuenta que kokutin denge ar. God kon dus niet met hun zijn, want ze hielden geen rekening met de inhoud van de ark. Nanga duna mal impresión de Dios de Israel. Ze hebben een verkeerde indruk gegeven van de God van Israël. Filisteu na querer ku seguro ta Dios na capturar. Want de Filistijnen dachten zeker dat ze God hebben gevangen genomen. Na ku arca na bai ku ne bute den tempel di Dagon. En ze hebben dus de ark meegenomen in de tempel van Dagon geplaatst. Na pone bandi Dagon. Ze hebben het dus naast Dagon geplaatst. Indicando que Dagon a vence e Dios de Israel. En dat betekent dus dat Dagon
de God van Israël heeft overwonnen. Nós com a história assim. En we weten hoe het verhaal verder gaat. Dus por imaginabo mesmo romangstima. Dus je kan je dus voorstellen, mijn geliefde broeders en zusters. Durante die 7 luna. Dus gedurende 7 maanden. E gente nang di Israel assim de falta de arca. Dus miste dus de personen van Israël, de volk van Israël miste de ark. Nós conhecemos a história que é assim. We kennen het verhaal hoe het verder De gaat. Filisteu na bute arca ribum garoshi nobo i na parawak. Dus de Filistijnen plaatsten dus de ark op een nieuwe kar en ze bleven kijken. Parce arca forma problema na terra de Filisteu. Want de ark veroorzaakte problemen daar in Filistijnen. Por caminho kuna mande ela forma problema. Overal waar ze naartoe brachten kwamen er Nanga problemen. chega na conclusão que não porque da Filisteia, sino Filisteia tá que da singende. En ze kwamen tot de conclusie dat die ark weg moest gaan. Anders heeft Filistijnen geen personen meer over. Inwoners over. En ze hebben het op een kar geplaatst. Inang tabisa laga nos waku ta Dios mes a situr e ravage aqui na En ze Filisteia. zeiden, laten we gaan kijken of God werkelijk al deze ravage heeft gedaan. Si e bestia nan canabai direct na terra de Israel. Dus wanneer de koeien dus rechtstreeks naar het volk van Israël lopen, Nos saco te Dios de Israel, ela molostia e terra de Filisteia. dan weten wij dat God degene is die het volk van Filistijnen heeft vernietigd. Inanga parawak. En ze bleven kijken. E bakanang ahiba e arca direct na terra de Israel. En de koeien renden direct met de ark naar het volk van Israël. Ora que arca tava tabayendo. Dus wanneer de ark onderweg was, E por imaginar mi mes que tava ta tempo so Bible tabisa, tava ta tempo de cosecha. de Bijbel zegt dus dat het oogsttijd was. E gente nang tava ta bezig ta cosecha. En de mensen waren op dat moment bezig aan het E oogsten. mi por imaginar mi mes que tinha algum gente según nang ta cosechando nang fruta ku nang kosna. En ik kan me dus voorstellen wanneer mensen dus hun groente aan het oogsten is, Gente talanta sin equipa e por frega e sodofo e sofrendo. dat iemand dan opstaan en om dan de zweet van zijn voorhoofd weg te halen. Eta frega su e sodofo e sofrenda eta mira e arca según eta bini ayanang riba un garosh. En wanneer hij dus de zweet aan het afvegen, ziet hij van ver dus de ark aankomen op een kar. Double check pe waku te arca mesta pinien. En hij keek 2 keer om te kijken of de ark inderdaad dichterbij kwam. Double check ela mira kuta e ka ai ta e caja die arca di Senhor ta pinien. En toen zag hij inderdaad, dit is de ark van de Heer die Mi terugkomt. ta imaginami que ta grita que me andi contento e arca di Senhor e arca di Senhor. En ik kan me voorstellen dat hij helemaal blij is van de ark van de Heer, de ark van de Heer. Até ta bem back. Het komt terug. E tu rende tava ta gozoso passou e arca ta pinien. En iedereen was blij, want de ark komt terug. Nang tava ta den un euforia tremendo que me deu un contentura. Ze waren in een tremendo. geweldige euforie, een blijdschap. Después de 7 luna largo. Dus na 7 maanden lang E arca ta viniendo back. komt de ark terug. Niun gente ta guie arca. Niemand leidt deze ark. Dos vacas só ta viniendo que arca. Alleen 2 koeien komen met de ark. E não ta vira contento. En ze worden blij. Assim na contento demais. Zo blij, ze overdreven blij. Bible ta pisa nos. En de Bijbel zegt ons, Ora que arca bin. dus wanneer de ark aankomt, Algum dinang. zijn er een aantal van hun, Pa 50.070 gente muri. dat er 5066, 50.000, 50.000, Vijf- 50.000, 50.000, 70 mensen. 50.000, 70 mensen. 50.070 gente muri. Dus dat er dus 50.000 mensen en 70 zijn overleden. Want ik kan me niet voorstellen dat iedereen in één keer kwam om die ark open te maken. Er is iemand dus die dit initiatief heeft genomen om die ark open te maken. Maar het feit dat ze hem dus niks hebben gezegd, dat betekent dus dat ze ook meedoen met hetgeen wat hij deed. Want ze weten dus hoe heilig dus die ark is. Dios aduna instrucción específico para lo que trata e arca di Señor. Mijn broeders en zus, de Heer heeft speciale voorschriften gegeven om te gaan met deze ark. Dios a apuntar gente nan special para por a transportar e arca aqui. Dus God heeft mensen speciaal aangewezen om deze ark te transporteren. Diz que pensa aqui nan de boek die number nan capítulo 4. Dus
Noteer dit in het boek Numeri, hoofdstuk 4. Escute bom. En luister goed. Noteer het alleen. Nós vai ler nang. We gaan het niet lezen. Escute bom. Luister goed. E you homber nang di Koat. Dus de zonen van Kohat, Die família die Levita nang. dus van de familie van de Levieten, Esta é Coatita nang. dus dat waren dus de Kohathieten. Tabata é grupo que Deus apontar para atender com a arca de aliança. Dus dat was dus een groep die God heeft aangewezen om te gaan met de ark. En zelfs hun niet. Ora que é santuário mester a move. Dus wanneer het heiligdom weg moet gaan, Aaron ku suyunang ta drenta pa deng inanta tapa e kosnang. dus dan gaan Aaron en zijn zonen naar binnen om het geheel te bedekken. Que men di e coatita nang mes no tapa ta pora mira e arca de Dus zelfs de Kohathieten konden dus het ark van de Heer niet zien. Pero tanang dapat esnang encargar ku e arca de aliança. Maar zij zijn dus opgedragen met het ark van de E Heer. de facto Dios avisa. En in feite zei de Heer Coatita nang dat deze Kohathieten, mester soru pa nang bong pa na no muri. dus ze moesten er goed voor zorgen zodat ze niet sterven. Pasota nang ta tende ke arca de aliança. Want zij zijn degene die met de ark van de Heer Vamos aqui omgaan. detalle sumamente interessante de história aqui. Er is een heel belangrijk detail in dit verhaal. Pero não me chega na conclusão assim na fácil. Maar ik wil niet zo snel tot deze conclusie komen. De Bijbel zegt dus dat het tijd van de oogst was in die tijd. En dan nu een vraag. Was er geen verzoeningsdag terwijl die ark daar was? Kunnen we hebben er even bij stilgestaan? In feite, ik heb dus geen details over wanneer de ark is weggegaan. Maar 7 maanden lang is het in Filistijnen gebleven. En wanneer is dan de verzoeningsdag? En dat was op de 10e dag van de 7e maand. Sorry voor de raad, voor de kabel. Ik heb dus niet heel veel informatie over hoe dit allemaal is gegaan. Maar mijn broeders en zus, als je het boek Levieten 23 leest, dan zie je dus voor de verzoeningsdag, dan spreekt de Bijbel over oogst. Zijn we er? Het zijn van die kleine details, maar we moeten er wel op letten zodat we het kunnen analyseren. Want ze zijn heel erg belangrijk. Want in feite, als zij dus aan het oogsten waren, dan is nu een vraag. Heeft het geregend? Als er een oogst was, welke regen is er toen plaatsgevonden? De late regen. Ja? De late regen. Dus voordat de zomer aanbreekt. Wanneer het niet meer aan het regenen is. Wanneer de zon brand schijnt. Wanneer de zon aan het branden is. En dat de aarde helemaal droog wordt. Dus tijdens de zomer ben je niet aan het planten. Tot aan september, oktober, november. Maar dat zijn details waar we op moeten letten. Maar mijn geliefde broeders en zusters, luister. Maar deze ark, waar behoorde hij toe? Ik heb helaas geen plaatje ervan hier. Ik ben vergeten om het ook in te voegen. Toen ik dus mijn PowerPoint heb ingeleverd. Maar mijn geliefde broeders en zusters, deze ark horen dus in het Allerheiligste. Dus ik ben dus gesprongen van het wasbak en van het offer van het altaar van het offer. Van gisteravond zei Steven. Dus je mag het offer, dus het altaar van het offer, niet overslaan om bij die wasbak te komen. Jij mag dat niet. Ik wel. Is het niet waar? Ik ga wel in het Allerheiligste vandaag. En de ark behoorde daar. En luister nu goed. Dus op deze ark was een heel belangrijk onderdeel.
tapa die arca. En dat is dus het deksel van de ark. Hoor, historia tabisa nanga wak dinge arca. En de tekst zegt ons dat ze keken in de ark. Pabo wak dinge arca. Dus om in die ark te kijken, Kiko tinku soso de. wat moet er dan gebeuren? Mester hala etapa. Je moet de deksel eraf halen. Mester kite afo. Je moet het eraf halen. En de Bijbel tabisa. En de Bijbel zegt dan, Dios amata 50.070 homber. dus God heeft 50.070 mensen gedood. Pa sombra nang awak dinge arca. Omdat ze in de ark hebben gekeken. Otro palabra. Dus met andere woorden, Nanga tuma et tribilidad dis habri etapa. dus zij zijn dus zo nieuwsgierig geweest om de deksel te openen, Panang pora waka ding. om erin te kunnen Awor kijken. kisas nos pobisa. En misschien kunnen we nu zeggen, Nang tabata benieuwd pasa. ze waren dus nieuwsgierig Kue filisteo nang kisas horta ture konang ting dinge arca. om te weten of de Filistijnen niet alles hebben gestolen wat in die ark zat. Bonita excuus, no vera? Dat zou een mooi excuus zijn, of niet? Bangwa kuna kue tabla nang di piedra die 10 mandamentos. Laten we gaan kijken of ze de stenen tafel hebben gepakt van de 10 geboden. Ku ebutishi di mana ta ding e arca ainda. Laten we kijken of de bakje met mannen er nog in staat. Bangwa ku e bara di aron ku floria saka amandel te ding ainda. Laten we kijken of de staf die Aaron had, amandelstok, er nog steeds in zit. Inanga decidi di schuif etapa habie. En ze besloten dus om deze deksel eraf te halen. Pa emotibu ei. En om die reden Dios abenta juicio ribanang. heeft God dus het oordeel op hun Pa uitgesproken. motibu kunang ahasi algo. Omdat ze dus iets hebben gedaan Kutabata proibi. dat verboden Pa was. sobra Dios a proibie categoricamente. Want God heeft dit constant verboden. Pa sonie coatita nang tapora ni mire arca. Want zelfs de Kohathieten konden dus de ark niet zien. Laat staan mishikune. Laat staan dat ze het aan konden raken. Arca tabata ting renchinang pa pasa palu dordinang. Dus de ark had ringen om stokken erin te doen. Pabo carga e arca na e palu nang. Zodat je dus de ark kon dragen aan die stokken. No tamishi kue arca. Je raakt de ark niet aan. Usa akere ku Dios no que men no que tabisa. Dus ze dachten, dus God bedoelt niet wat hij zegt. Bijbel tabisa e baka na trompeka e la mira ku e arca tabata bekai. En hij zag dus dat de koe ging struikelen en hij zag dat de ark bijna ging Ela vallen. saka sumang ponene arca. En hij strekte zijn hand uit en deed het op de ark. Dios adale mata einang. En daar heeft God hem gelijk gedood. Romanang simawe nochi e mensaje kita sumamente importante. Mijn geliefde broeders en zusters, vanavond is deze boodschap heel belangrijk. Etapa aqui die arca Dus deze deksel van de ark, nang tayamele e propiciatorio. ze noemen dit E propiciatorio. E verzoendeksel. het verzoendeksel. Ja? Dankjewel. Na inglês dan tayame e mercy seat. En in het Engels noemen ze het mercy seat. Aqui nanang ribetapa aqui. Dus op deze deksel, E sanger tabata wardu dilek. dus daar werd het bloed op gesprenkeld. Ora kunang sali voor die altar di sacrificio. Dus wanneer ze dus van het overaltaar komen, Riba ora nang kabi mata e bestia kutingu wardu sacrifica. dus wanneer ze dus het dier doden die geofferd moet E worden, sacerdote tingu ibe sanger padeng. dus dan moet de hoge priester het bloed naar binnen E brengen. tingu lek e sanger riba e propiciatorio. Dus hij moet dus het bloed druppelen op deze verzoendeksel. Anto e ora e sanger tasi expiación pe pecador. En dat doet het bloed verzoening voor de zondaar. Que men cu otro palabra. Dus met andere woorden, E propiciatorio aqui tabat un item di vital importancia. dus was deze verzoendeksel heel erg belangrijk. Pa sombra denge caja e. Want in die kist, Tabata ting, escuche bom. Luister goed. Tabata ting e código di justicia y juicio. en daar zat dus de code van rechtvaardiging en van oordeel. E lei di Dios. Dus de wet van God. Ja, cu ora cu e pecador para dilang di je. Dus wanneer de zondaar ervoor staat, En su condición pecaminoso. in zijn zondige conditie, E lei ta condene na morto. dus dan de wet veroordeelt hem tot de Pero dood. escucha we noche bon. Maar luister nu goed vanavond. E llama mercy seat. En daarom heet het dus mercy Pa seat. sombra mirumang stima arriba etapa aqui. Dus daarom, want op deze deksel, Manera David tabisa den Salmo 85 versículo 10. dus daarom,
zoals David zegt in Psalm 85 vers 10. ribe tapa aqui. Dus hier op deze deksel. Misericórdia e verdade a topa com Hier is outro. genade en waarheid hebben zich samengevoegd. Justiça e paz assunte outro. Dus rechtvaardigheid en vrede hebben elkaar omhelst. Aqui riba nang expiação ta wordo assim. En hier wordt dus de verzoening gedaan. Verzoening gedaan. Tapa aqui no tem. En als deze deksel niet aanwezig is, No tem expiação. dan heb je geen verzoening. No tem reconciliação Dan com heb je Deus. geen verzoening met A God. sombra tapa no tem. Want de deksel is er Pero niet. glória a Deus, Deus abuta tapa ribe arca. Maar glorie voor de Heer, van Hij heeft de deksel erop gezet. Outra palavra. Dus met andere woorden, Tapa aqui tá proteção pe pecador. dus deze deksel is een bescherming voor de zondaar. Sobra lei tá condena morto. Want de wet veroordeelt hem tot de E dood. se tapa não tapa tá te. En als die deksel niet aanwezig was, Oh, mijn geliefde broeders en zusters, Sem misericórdia. dan zou die zondaar doodgaan zonder genade. Glória a Deus que tem mercy seat. Prijs de Heer voor deze verzoendeksel. Sombra tem esperança pe pecador. Want er is hoop voor de zondaar. Pero, Maar, por favor, alsjeblieft, no mishi com tapa. raak de deksel niet aan. Pa sombra mirumang si malagami ba ibaba or pa nos hale tutu mari. Want waarom, mijn geliefde broeders en zusters? Laat me je nu even uitleggen en alles bij elkaar brengen. Bosa ku e sacerdote tatalek sangue ribe tapa. Je weet dus dat de hoge priester dus het bloed druppelde op de deksel. E Cristo agora aqui tá no sumo sacerdote. En Christus is nu onze hoge priester. Pero escute bom. Maar luister nu goed. Cristo, agora bom, e sacerdote de tempo Maar de hoge priester van die tijd, talek sangue ribe tapa. die druppelt alleen maar bloed op die Pero deksel. escute bom a Maar luister nu goed vanavond. Cristo te sumo sacerdote ku talek sangue e riba. Dus wie is er nu de hoge priester die dus het bloed nu daarboven druppelt? Pero Cristo mesmo também te propiciatorio. Maar Jezus Christus is zelf de verzoendeksel. Não sei? Zijn we er? Vira comigo rato de boek Romano capítulo 3. We gaan nu eventjes in het boek Romein hoofdstuk 3. Para nos confirmar essa aqui ao noite. Zodat we dit kunnen bevestigen vanavond. Romano capítulo 3. Romeinen hoofdstuk 3. Okay? E nós lemos versículo 23 até o versículo 25. En we lezen dus vers 23 tot en met 25. Romano que nos diz? Romeinen, wat zeiden we? Romano capítulo 3. Romeinen hoofdstuk 3. Escuta bom que apóstolo Pablo tabisa. Luister goed naar wat de apostel Paulus zegt. E apóstolo Pablo tabisa na igreja na Roma e na tabisa. En de apostel Paulus zegt daar in Rome. E tabisa pa sobra tur a peca. Hij zegt omdat iedereen heeft gezondigd. E ta falta e gloria de Deus. En ze ontbreken aan de glorie van de Heer. Siendo justificado gratuitamente door de sua gracia. Terwijl ze door gerechtvaardigd kunnen worden door zijn genade. Pa medio de redenção que está em Cristo Jesus. Door de redding die in Jezus Christus is. Escuta o que está bem. En luister nu goed naar wat komt. 25. Vers 25. Quem de Deus apresentar publicamente. Wie God dus openlijk heeft geopenbaard. Como Kiko. Als wat? Como Als wat? Propiciação. Als een verzoendeksel. Ja, escuta bom. En luister nu goed. Propiciação. Als een verzoendeksel. Como medio para reconciliação. Als middel tot verzoening. Den su sangue para medio de fé. Door zijn bloed, door geloof. Essa aqui tapa mostra sua justiça. En hierdoor zien we zijn gerechtigheid. Sobra den su tolerância, ela passa por alto e picanan que guardo cometi den passado. Want hij heeft dus door zijn tolerantie bepaalde zondes over het hoofd gezien. Zien we het? Deus apresentele publicamente. Dus God heeft hem openlijk gepresenteerd. Presenta Cristo publicamente. Hij heeft Christus dus openlijk gepresenteerd. Como propiciação. Als een verzoendeksel. Como medio para reconciliação. Als middel, als verzoening. Entre el pecador y el Dios que guardo ofendido. Tussen de zondaar en de God die is beledigd. Dank je. Cristo es para mei de Deus ofendido y el pecador que ofende Dios. Dus Jezus staat in het midden tussen de zondaar en God die beledigd is. En daarom, mijn geliefde broeders en zusters. Cristo representa el propiciatorio aqui. Dus als Christus deze verzoendeksel vertegenwoordigt. Ja, en daarom begrijp je nu.
Je kan dus Jezus niet van die ark weghalen. Dus met andere woorden, dus je kan Jezus niet afwijzen en denken dat je goed eindigt. Want hij is degene die voor die God staat, die beledigd is. En die zondaar die God heeft beledigd door zijn wetten niet na te leven. Dus de wet neemt zijn leven. Maar mijn geliefde broeders en zusters, luister goed. Ik weet niet of er een beeld is van het heiligdom voor mij. Want als je dat beeld voor je hebt, kan je het beter zien. Dus wanneer je met je offer bij het altaar van het offer komt, wanneer je hand erop legt en je beleidt je zonde, wanneer je dus je geloof laat zien aan degene die gekomen is om de zonde weg te nemen. En dat is onze Heer Jezus Christus. Mijn geliefde broeders en zusters, dus symbolisch transformeer jou je zonde op iets. Op een vervanger. Dus die vervanger, zijn bloed of zijn leven, die staat dit voor de plaats in die van jou, voor die van jou. En zodat, mijn geliefde broeders en zusters, zodat God genade kan hebben met jou. Mientras que rabia de Dios trabaja riba no Señor Jesucristo no substituto. Terwijl de woede van de Heer op onze vervanger Jezus Christus neerkomt. Het bloed wordt daar neergelegd. Dus met andere woorden, wanneer dus de hoge priester dus het bloed daar druppelt, dan laat het ons zien dus dat die zondaar dus deze vervanger heeft geaccepteerd om voor hem te sterven. En om hem te verzoenen met God. En daarom, mijn geliefde broeders en zusters vanavond, je kan Christus dus niet afwijzen. Er zijn sommige mensen die denken, laat me het zo zeggen. Dus sommige mensen bouwen luchtkastelen. Sommige mensen denken dus dat sommigen kunnen leven en verder gaan. En ze denken dat er dan niks gebeurt. Ze denken dat ze onafhankelijk van God kunnen leven en uiteindelijk in de hemel eindigen. Ze leven terwijl ze de wetten van God verbreken en dan denken dat ze toch in de hemel terechtkomen. Maar de Bijbel zegt ons, geliefde broeders en zusters, luister. Lieg jezelf niet voor. Dus God laat zich niet belachelijk maken. Van wat je zaait zal je oogsten. Als je dus in het vlees zaait, dan zal je dus al die slechte dingen vanuit het vlees oogsten. Als je dus zaait in de geest, wat zaai je, wat oogst je dan? Het eeuwige leven door de geest. Dus je kan dus niet leven terwijl je Jezus afwijst en denken dat je goed eindigt. Mijn geliefde broeders en zusters, iedereen die hier aanwezig is en ons online meeluistert. Dus God is onvermijdelijk. Dus je kan dus niet in het koninkrijk van de hemel komen als jij Jezus Christus niet als jouw redder accepteert. Ik kom er zo meteen op. Het is dus niet mogelijk. Noteer ook deze tekst op je papier. Dus 1 Johannes 4 vers 10.
de Cristo. Zodat we een bevestiging krijgen dat deze verzoendeksel is een vertegenwoordiging is van Jezus. Hoor, que isso aqui significa? En wat betekent dit? Ok? Você tem o boek de Juan capítulo 3. Dus weet je wat? In het boek Johannes hoofdstuk 3 Jesus apapi algum palavra ng hopi, pero hopi importante. sprak Jezus een paar hele belangrijke woorden. Prometo nos baina. Dus voordat we daar naartoe gaan, Tenemos Bíblia na Juan, nos trabalho orato de boek 2 Coríntios capítulo 5. dus hou je Bijbel bij Johannes. We gaan eventjes naar 1 Korintiërs 5. 2 Coríntios Oh, 2 capítulo 5. 2 Korintiërs hoofdstuk 5. 2 Coríntios capítulo 5. Dus 2 Korintiërs hoofdstuk 5 en je kan het in je eigen Bijbel meelezen. E nós lemos versículo 18 e versículo 19. En we lezen vers 18 en 19. Tenemos que apóstolo Pablo tabisa. Luister goed naar wat de apostel Paulus zegt. E tabisa, a wortur e cosnan aqui tabing de Deus. Kende a reconcilianos cusumes door de Cristo. E aduna-nos em ministério de reconciliação. Esta, que Deus den Cristo, estava reconciliando o mundo cusumes, sin tuma nang picanan na cuenta, e ela encarga-nos com a palavra de Kiko. Met welke woorden? Nossa, mira, Verzoening, zien we dat? que men die Deus meste sunca tuma iniciativa. Dus God is zelf degene die het initiatief heeft genomen. Que men die a tuma iniciativa para começar o processo de reconciliação. Dus hij is het proces gestart om met deze verzoening te beginnen. Hopi bia ora que nós wagla, nós bisa ora que nós tem problema com ele. Dus vaak als wij problemen hebben met iemand, Nós tá pensa assim aqui. dan denken we zo. Quem você tá? Is hij gek of zo? Tem que bem caminho. Diegene moet naar mij komen. Is dat niet waar? Sabe, tem colega na trabalho. Ik heb een collega op mijn werk. E muito homem aqui tem echt hopi problema com laga nós bisa ora com gente assim cos. Dus deze jongeman heeft heel erg veel problemen als iemand hem iets aandoet. E nota klaar para laga bij. Hij is dus niet klaar om het los te Que laten. men die se coi 10 anos passar. Dus als je dit 10 jaar geleden hebt gedaan, E nota klaar para laga bij. hij is dus niet klaar om het los te laten. Bosa turora nós tá papia hopi. We praten dus heel veel. Anto dia bosa me diz Senhor, En één keer zei ik, oh Heer, namun avenida para me por, bosa mostrele outro banda de medalha. laat me een weg zien zodat ik hem aan de andere kant van de medaille kan laten So zien. ela binha ela começa papia comi. Ante te queda contabo men konan cada vez de novo. En hij kwam naar me toe en hij vertelt me het verhaal elke keer weer opnieuw. Anto e digo me Alex, En wat zou jij doen? En hij samen, dus Alex, que hablo así? Me digo ne bosa, En ik zei, weet je wat? dinge vida cristian de cine. In het christelijke leven is het niet zo. Dinge vida cristian, In het christelijke leven Dios ta sinha nos pa perdonar. leert God ons dat wij vergeven. Lagabay. Laat het los. E digo me Alex, Hij zei, Alex, voor jou is dat zo. paabo dat zien nee. Niet voor mij. Paami no. Kom met de commissa hasi e koi. Hoe begin ik dat te doen? Me digo ne wak. En ik zei tegen hem, kijk, E cose abomes possible. je kan het door jezelf kan je het niet doen. Tapesei, botim mister de Deus para ajudar você. En daarom heb je Gods hulp nodig. Anto bota mira ku num dado momento gente tamane wardo surpreendi ora ku boduna na contesta nai. En je ziet dus dat mensen op dat moment verrast worden wanneer je dus zoiets tegen hun zegt. Anto bota mira nang tamane bosa nang ta kumisa tambalia antiki. En je ziet dat ze beginnen een beetje te wankelen. E seguinte dia trobe ta bole vai beka trobe na estado que ta. En de volgende dag begint hij weer op precies de stadium waar hij was. Pero seminha wardo plantar. Maar er is wel een zaadje geplant. Tem caso aqui. Maar in dit geval, Deus a começar o processo de reconciliação. dus God is het verzoeningswerk begonnen. Pablo te diz a nós, En Paulus zegt ons, Deus den Cristo, dus God in Christus, ja, estava reconciliando nós com o mês. hij was dus ons aan het verzoenen door zichzelf. No tomando nos picanan na cuenta. Terwijl hij onze zonden niet had aangerekend. De como? Waarom? Pa sombra tem propiciatorio. Omdat er een verzoendeksel is. Tem que está misericordioso. Er is eentje die genadevol is. Coabula mei die hende e Deus para proteger o pecador. En hij kwam dus in het midden van een mens om de zondaar te Awe beschermen. noite nós mesita sina
dankbaar naar Cristo. En vanavond moeten we zo dankbaar zijn aan Christus. Romanstima nos te bisa Señor. En dat we dan zeggen, o Heer, Si bonota batate. als u er niet was, Nos lotaba condenar na morto eterno. dat waren we al veroordeeld tot de dood voor de Pero eeuwigheid. gloria na Dios kuba bula mei. Maar eer aan de Heer dat u in ons midden bent gekomen. Antota pesei mi romanstima. En daarom, mijn geliefde broeders en zusters, Mientras que Dios ha comenzado el proceso de reconciliación. terwijl God dus deze verzoeningswerk is begonnen, Mientras que Dios ha comenzado el proceso para salvarlo. dus wanneer God het proces gestart om ons te redden, Mientras que si tu esfuerzo promete. terwijl hij eerst dus alle moeite heeft genomen, Mientras que muestra su amor promete. terwijl hij dus eerst zijn liefde heeft getoond, Dios no está obligado para mostrar amor back. verplicht God jou niet om terug je liefde te tonen, Pero Angela sí para mostrar amor back na je. maar hij verlangt dus wel dat jij de liefde weer aan hem toont. Romanstima escucha. Mijn geliefde broeders en zusters, En el boek luister. de Juan capítulo 3. In het boek van Johannes, hoofdstuk 3, we gaan het dus in een geheel brengen, want ik zie dus dat ik een signaal heb gekregen dat ik nog 5 minuten heb. Juan capítulo 3. Dus Johannes, hoofdstuk 3. Nós estamos começando a ler, foi versículo 16. En we beginnen te lezen vanaf vers 16. Tende bom que kota wardo bisa de versículo nang ar. En luister goed naar wat er in deze Bijbeltekst gezegd wordt. Juan capítulo 3, começando na versículo 16, te bisa assim aqui. Johannes 3 vanaf vers 16 zegt het Pa volgende. sobra Dios estima mundo assim tanto. Omdat God de wereld al zo lief heeft Mira, gehad. iniciativa tá bem de Dios. Zie, het initiatief komt van God. Estime mundo promete. Hij hield dus eerst van de wereld. Estime pecador promete. Hij hield dus eerst van de zondaar. Tanto dengue quadro eita pensei aqui tá sigue. En zie je hier in het kader wat er Dengue volgt. quadro ku el estime mundo promete. Dus omdat hij dus de wereld eerst lief had, Ela demonstrar essa aqui door de assim acto. dus demonstreerde hij dit dus door iets te laten zien. Ela dona suyu unigênito. Hij heeft zijn enige geboren zoon gegeven. Escute bom agora. En luister nu goed. Waarom? Voor wat voor reden? Ja, escute bom. Luister goed. Eta bisa En het zegt, patur ku kere dengue. voor allen die in hem geloven, No vai perder. niet verloren gaan, Mas tem vida eterna. maar het eeuwig leven heeft. Não sei? Zijn we er? Que bem com outra palavra. Dus met andere woorden, Deus start o processo. dus God heeft het proces opgestart. Ela se ele com propósito. Hij heeft het gedaan met een doel Para preservar a mim cubo subida. om jou en mij zijn leven te behouden. Pero agora o texto bisa algo mais. En nu zegt de tekst nog iets erbij. Patur ku kere dengue. Voor allen die in hem geloven, Deus tá wak e tá desejar response humano. dus God verlangt dus een menselijke reactie. Response de fé em sua direção. Dus een reactie van geloof in zijn richting. Que quer, Dus degene die gelooft, of com outra palavra, que demonstra fé em Deus. maar degene die dus hun geloof uit in hem, Não vai perder, niet verloren gaat, pero escute bom. maar luister goed, Tem vida eterna. maar eeuwig leven heeft. Pa sombra, no momento que vou demonstrar fé, Want vanaf het moment dat je die geloof uit, é momento vida eterna te vira realidade pabo. vanaf dat moment wordt het eeuwig leven een werkelijkheid voor jou. Vida eterna te começar em ang. Vanaf dat moment begint het eeuwig É leven. hora que Amen. vai culminar em futuro. Dus totdat het verder gaat in de É toekomst. hora que vai culminar em eternidade. Totdat het wordt veranderd in de eeuwigheid. Pero este tem response humano. Maar er moet dus een menselijke reactie zijn. Pa sombra, Deus hace sua parte promete. Want God heeft eerst zijn deel Você gedaan. tem gente te pensa, Wat sommige mensen of denken, te enviar nós te predicar, nós te bisa. en soms prediken en dan zeggen wij, Bom, não tem quase nada para você. je hoeft niks te doen om gered te worden. Mas, mami, está de acordo com o tem certo sentido. Mijn geliefde broeders en zussen, ik geef je op bepaalde punten gelijk. Nós temos que Pablo que bibisa hoje. We hebben net gehoord dat Paulus net zei, De Romano capítulo 3 é de in Romeinen hoofdstuk 3 zei hij, pepicanan de passado. dus de zonde van het verleden, Bom, quase nada que sei. daar kan je dus niks mee doen. Ja? Pero escucha bom. Maar luister goed. Fé não tá algo que bota para wak diz wak as neki stay frio bo curva. Maar geloof is dus niet iets wat statisch is en het blijft staan. Dat je denkt van, oké, Tá klaar. het is klaar. Gostei? Zijn we er? Rende te worden salvar para fé que tá obra. Dus de mensen worden gered door een geloof dat werkt. Nami doen een voorbeeld biblico. Dus laat me je een Bijbelse voorbeeld geven. Ora com Jesus a sacar Lázaro voor die graf. Dus wanneer Jezus Lazarus uit de graf heeft Wak gehaald, bom. kijk goed. Não estava tá den é poder
di ehendenang Het lag dus niet aan de macht van de mensen palanta Lazaro foi morto. om Lazarus van de dood op te doen staan. Pero tabata denang poder si par lora e pieda kite. Maar ze hadden wel de kracht om die steen weg te rollen. Palanta Lazaro for di morto Maar om eta requeri poder divino. Maar om Lazarus uit de dood te doen opstaan, dan heb je dus hemelse kracht nodig. Eta requeri poder sobrenatural. De super bovennatuurlijke kracht. Ku hende no ting. Die mensen niet hebben. Tapese Jesus di kunang. En daarom zei Jezus tegen hun: Quita e pieda. haal de steen weg. Paso eceita den alcance humano. Want dat zit in de menselijke kracht. Pero pa dil ku pica. Maar om met de zonde om te gaan, Eta algo sobrenatural. dat is iets bovennatuurlijks. Domester di poder sobrenatural pa dil kubo dilema di pica. Dus je hebt bovennatuurlijke kracht genomen om met je zondes om te gaan. Tapese Jesus di kunang. Lore pieda kite. En daarom zei Jezus tegen hun: rol die steen weg. Anto ora kuna demonstra fe. En toen ze dus geloof hadden laten zien, E ora Jesus por avisa. Lazaro bin pafo. en toen kon Jezus zeggen: Lazarus, kom naar buiten. Yes, cosa da de vida cristian. En zo zal het ook zijn in het Ora christelijke kunos leven. demonstra fe den Cristo. Wanneer we dus geloof laten zien in Christus. Jesus di den Marco capítulo 5. Dus in Marcus hoofdstuk 15, E di kunang entende. toen zei hij tegen hun: Bai i asikiko. ga en doe wat. Predica evangelio. Predik het evangelie. I kiko mas. En wat nog meer? Bautisanang. Doop hen. Esunku kere. Voor degenen die geloven Ja? I wardu bautisa. en gedoopt wordt, Lota salva. die zal gered zijn. Pero esunku no kere. Maar voor degenen die niet Que geloven, no te bisa nada más tras dizer. hij zegt zelfs niks meer achter die zin. Sombra escucha. Want luister, Ora kubo kere. want wanneer je gelooft, Bota demonstrele ku acto. dan uit je het door te handelen. Ja? Dus ora kubo llega ne altar di sacrificio. Dus wanneer je bij deze offeraltaar komt Kubo demonstrabo fe den el lamchi di Dios kuta kita pica di mundo. en je uit dus je geloof in die lamp die de zonde van de wereld wegneemt, Botinku confirme ne baki di agua di lavamano. moet je dit bevestigen bij de wasbak. Bono por bisa mitin fe den Cristo. Je kan dus niet zeggen: ik heb geloof in Anto Christus. ora ku Dios yamabu pa seguir. En wanneer God je roept om hem te volgen, Bota bisa no. dan zeg je nee. Maar bij misa kunansi pero kina kere komite bautiza. Ik ben wel met ze naar de kerk gaan, maar wat denk je nou dat ik ga dopen? No ganha bomes. Lieg jezelf niet voor. Después di altar di sacrificio. Dus na die offeraltaar Ting baki di agua pa bo pasa na je. heb je dus een wasbak om langs te gaan. Steven abisa ka ba jara song mo meseta kinang. Dus Steven zei al, woensdag? Wat is het Jarason? Jara song is woensdag. Woensdag. Ja, pa bostende ta kie koe kote inka den otro. Zodat je dus kan zien hoe de vork in elkaar steekt. Ora ku candela ku bo kurpe di. En wanneer je dus het vuur in je lichaam pakt, O tingu bula de agua. dan moet je dus in het water Pa springen. sombra eceita e demonstração di bofe. Van zo uit je dus je geloof. Ta pese Jesus di esunku kere i wardu bautisa. En daarom zei Jezus voor degene die gelooft en gedoopt wordt. E cosunta kere que da para na banda. Het wil dus niet zeggen geloven en aan de kant blijven Pa staan. sobra diabel te se diabel tas. Want dat is hetgene wat de duivel doet. Diabel ta kere. Dus de duivel gelooft. Intelectualmente e ta kere. Intellectueel gelooft Pero hij. ora no trata di fe. Maar als je het hebt over geloof Den Cristo. in Christus. Romansima e ta acompanhar cu obra. Mijn geliefde broeders en zussen, dat gaat samen met handelen. Bonopo bisa botin fe. Je kan dus niet zeggen dat je geloof Ando hebt. ora cu Dios bisabo botin cu cambia bo maneira di come. En wanneer God dan zegt je moet je etenpatroon Bota bisa, veranderen. no, esse é sinto importante para salvação. Dan zeg je nee hoor, dat is niet belangrijk voor mijn Ora redding. Dios bisabo botin cu cambia bo vestir. Wanneer God zegt je moet je kleding veranderen. Bonopo bisa, no, Dios un po mishi come vestisi no. Dan kan je zeggen nee heer, u kunt niet aan mijn kleding Pa komen. sombra e wa feta requeri pa bo actua. Want geloof betekent dat je stappen moet nemen. Nos nota salvar pa medio di fe e obra, no. Dus we worden niet gered door geloof en handelen. Nos ta salvar pa medio un fe cuta obra. Maar we worden dus gered door een geloof die Ja. handelt. Cuta obra pa amor En die handelt voor liefde e cuta purifica alma. en die reinigt. Pero tem versículo más também. Maar er is nog één bijbeltekst die komt. Para também, Pablo. Jennifer, wacht, ik kom voor je. Versículo 18 tabisa. Vers 18 zegt, Es un cuquere degene die gelooft, lo ta salva. die is gered. Pero escuche bom a também. Maar luister goed, want nu komt het.
es un que no quiere, degene die niet gelooft, está condena caba. die is al veroordeeld. Dicon, Waarom? pa sombra la quita etapa de arca. Want die heeft de verzoeningsdeksel eraf gehaald. Ella rechaza Cristo. Die heeft Jezus afgewezen. Ella pone Cristo banda. Die heeft Christus aan de kant gezet. Y den cuadro En in dat kader, ora como pone Cristo banda. wanneer je Christus aan de kant zet, No tin un ende pa bula entre bo y Dios. is er niemand die tussen jou en God staat. No tin nada pa protejabo. Er is niks om jou te beschermen. Pa sombra es un como estará protejabo, vale banda. Want degene die je moest beschermen, heb je aan de kant gezet. Es un que no quiere. Voor degenen die niet willen, Está condena capa. die is al veroordeeld. Mi hermana estima, Mijn geliefde broeders en zusters, awe noche aquí. vanavond, Uma noite de suma importância. het is een hele belangrijke avond. Passou a noite se você escuta o mensagem aqui. Want vanavond, als je deze boodschap hebt gehoord, E estão online também. en voor degenen die online zijn ook, Você escuta que Cristo é propiciatório aqui. dus je hebt dus geleerd dat Christus deze verzoeningsdeksel is. Eta é por assim, eta é meio de reconciliação entre o pecador e Deus. Hij is dus een verzoeningsmiddel tussen zondaar en de God. Sem je não tem reconciliação entre pecador e Deus. Dus zonder hem is er geen verzoening tussen God en ons. Não tem paz entre eu e Deus. Er is geen vrede tussen hem en God. Pablo dice de Romanos 5 versículo 1. Dus Paulus zegt in Romeinen 5 vers 1. Siendo justificado por meio de fé, Dus wij rechtvaardig bent door geloof, nós tem paz com Deus por meio de nosso Senhor Jesucristo. hebben wij vrede met God door onze Heer Jezus Christus. Sem Cristo não tem paz. Zonder Christus heb je geen vrede. Sem Cristo não tem reconciliação ao nosso. Zonder Christus heb je geen verzoening vanavond. Pois se você above Cristo foi meio de boca de Deus. Dus wanneer jij dus Christus daar weg hebt gehaald, Of se nunca você aceitar pela drenta meio de boca de Deus. of als je hem nooit hebt geaccepteerd om tussen jou en God te komen, A noite tem oportunidade, meu irmão estimado. dan heb je vanavond deze gelegenheid, mijn geliefde Para broeders en pôr zusters, assim é decisão aqui. om deze beslissing te nemen. Se como cristiano acaba, Dus als christen al, buscais Cristo banda. als je als christen al Christus aan de kant hebt gezet, A noite tá é momento is vanavond het moment para você reativar o assunto aqui bem. om dit weer te vernieuwen. Ok? Pois a noite, meu irmão cima, Dus vanavond, mijn geliefde broeders en zusters, me traz chamada especial. ga ik een speciale oproep doen. E a noite, se Deus apapia na seu coração. En vanavond, als God tot je hart hebt gesproken, E online também, se você escutando en online ook als je nu meeluistert, E se você bisa wel, en als je dan zegt, sábado agora, aanstaande Sabbat, me quer seguir Cristo de água na de bautismo. ik wil Christus volgen in het water van de doop. A noite, se você online, Vanavond, als je online bent, você toma contato conosco. kan je dus ook contact met ons opnemen. E assim aí, com essa aqui por guardo reglar, papo. Zodat dit voor jou geregeld kan worden. Pero se você sentado a noite junto conosco aqui não. Maar als je nu hier aanwezig bent met ons E meu irmão vanavond, estimado, você bisa, en mijn geliefde broeders en zus, en je zegt dan, mas compreender que Cristo está indispensável. ik heb begrepen dat Jezus dus onvermijdelijk is. Cristo está mercy seat. Dus Christus is de genadestoel. Wie sabe? Ok. Se Cristo, of se você para Cristo a noite, Dus als je wil dat Christus vanavond, porta em meio de reconciliação entre a boca Deus. dus de verzoeningsmiddel is voor, tussen jou en God. Romans estima a noite, me não te pediu para vir delante. Mijn geliefde broeders en zus, ik vraag je niet om naar voren te komen. Pero lanta para caminho botar. Maar sta op waar je bent. E meu irmão estima, En mijn geliefde broeders en zusters, me quer reza para boa noite especial. ik wil een speciaal gebed voor je Para uitspreken. Deus por donabo força e coragem. Zodat God jou moed kan geven en Para kracht. sobre a rende nango ta seguir Cristo ta rende nango coragem. Want de mensen die Christus volgen zijn moedige mensen. Não tá fácil. Het is niet makkelijk. Passou é caminho daqui caminho da smal. Want het is een smalle weg. É caminho da hope smal. Het is een heel erg smalle Mas weg. Jesus diu é caminho da e porta aqui tá smal. Daarom
Daarom zei Jezus, deze weg en deze poort is smal. Pouco tesnan kuta hanye. Weinigen zijn het die het vinden. Pabopo hanya algo. Om iets te vinden, Bomeste po inka esfuerzo panye. moet je daar dus ook de moeite in steken. Peredi hancho te porta. Maar hij zei, breed is de deur Ja, y grandi te camino. en groot is de weg Kuta iba na perdition. die brengt naar vernietiging. Hopi tesnan kulo baijena. Velen zullen voor die weg kiezen. E camino ta fácil. De weg is makkelijk. Ja? Awenochi. Lanta Vanavond. para caminda botaron. Sta op waar je bent. Mientras que nos sera nos woonang pa nos resa y praise team tabay ta cantan. Terwijl we dus onze ogen gaan sluiten en het praise-team gaat zingen, Lanta para tranquilamente. sta op met gemak. Awenochi. En op deze avond Mustra Dios awenochi. laat God zien No vanavond. ningún gente. Maar geen enkele mens. Mustra Dios. Laat God zien Kubota dispuesto. dat jij bereid bent Pabay hentere caminda. om heel de weg te gaan. Y así na ei muri na Calvario junto con Cristo Om bij het Jesús. Calvary te sterven samen met Jezus. Awenochi mirumang stima. Vanavond, mijn geliefde broeders en zusters, Bopo ratificar. Bopo confirmar. je kan dus nu bevestigen, Ah, bo decision. je kan je beslissing bevestigen Pasigi Cristo. om Christus te volgen. Sabata war, tabay tiyong fiesta bautismal turafo. Dus aanstaande Sabbat zal een geweldige doopfeest zijn. Así qua e nanang nos por demostrar nos fe en Cristo. En daar kunnen we onze geloof in Christus Nos tonen. por confirmar más mío nos fe. En we kunnen ons geloof nog meer bevestigen De nos Señor Jesucristo. in onze Heer Jezus Christus. Háganos cante cantica we noche. Laten we het lied zingen. Ribe cruz, sorry. Ribe seri calva, tabati ni un cruz, emblema de frente y dolor. Mi tastima e cruz, si camina Jesús, pa enter mundo a ser condenar. Oh, pasé por mi cima e cruz, y su triunfo lo mi alabar. Y un día en el lugar de un cruz, un corona na mitad una, más que mundo tani de cruz de Jesús, en hope y atracción para mí. Tabatari cruz, Cristo amor y pa mí, pa salvarme de condenación. Oh, pa sempre mi estima e cruz de Jesús, y su triunfo lo mi alabar. Y un día en el lugar de un cruz, un corona na mitad una. Háganos reza. Laten we bidden. Querido Señor y Dios, Onze liefdevolle God en Heer. a noche nos atende vos un viaje más. Vanavond hebben we nogmaals naar uw stem gehoord. Y Señor nos mira que Cristo tae
único, pero único medio para nuestra salvación. En we hebben gezien dat Jezus maar ook de enige middel is voor onze redding. Y en el cuadro ahí, En in dat kader, Heer, nos ha determinado en ons corazón ng awe noche, hebben we vanavond in onze hart besloten que nos que sigue Cristo en tere camino. dat we Jezus de volledige weg willen volgen. Nos que aceptele cu enternos corazón. We willen hem accepteren met onze volledige Pa hart. sombra eta e único medio de reconciliación entre nos cubo. Want hij is de enige verzoeningsmiddel tussen u en ons. Ta solamente su justicia por salvarnos awe noche. Het is alleen maar zijn rechtvaardigheid dat ons kan redden vanavond. Pues cos nos ha. Dus één ding weten wij. Cristo ta indispensable. Christus is onvermijdelijk. Y awe noche, oh Señor, En vanavond, o Heer, nos te pedimos para cada persona awe noche kutakinan. willen we u vragen voor iedereen die hier vanavond aanwezig Muy is. especialmente están que ainda no atume decisión aquí ainda. In het bijzonder voor degenen die nog deze beslissing niet hebben Señor, genomen. bota mira nan corazón. O Heer, u ziet hun hart. Bota mira de nan mente awe U noche. kijkt in hun verstand, Heer. Quizás nan un lucha de nan mente. Dus misschien hebben ze een strijd in hun gedachten. Pero Señor, awe noche permitimos Espíritu Santo para convencer nan. Maar o Heer, staat toe dat uw Heilige Geest hun kan overtuigen. Y Señor, así ne convertir nan corazón. En o Heer, daar zo op die manier bekeer hun hart. Guía nan paso nan den dirección de cruz. Leid hun stappen richting het kruis. Y así na kunan por entregar nan vida na nos Señor Jesucristo. Zodat ze hun leven kunnen overgeven aan onze Heer Jezus Christus. Y así ne, oh Señor, ku abo por dunanan canamento completamente novo. En zodat u hun een nieuwe wandel kan geven, Heer. Canamento ahora junto cubo. Een wandel met u, Heer. Y Señor, ayuda cada persona nan otro kutakinana. En wees ook met alle andere personen hier aanwezig. Señor, quizás nos porta teniendo una cosa, Señor, que no está de acuerdo con tu voluntad. Misschien houden we nog vast aan dingen die niet volgens uw wil zijn. Quizás nos está luchando con picanan, con nos un polagan bay. Misschien strijden we met zonden die we niet los kunnen laten. Nos port quizás está luchando, Señor, con schuldgevoelens nan. Misschien strijden we dus met schuldgevoelens. Nos porta luchando con cualquier cosa de nos vida. Dus misschien strijden we met wat dan ook in ons leven. Con nos no que laga bay. Die we niet los willen Ayuda laten. nos comprender que nos está bezig está habiendo etapa. Help ons begrijpen dat we daardoor bezig zijn om die deksel te openen. Y que Señor, que si no sigue en dirección En Heer, als wij op die manier doorgaan, el momento lo llega un día. zal het moment aankomen Que abo lo trece juicio. dat u het oordeel zal brengen. Y que nos lo va a perder para siempre. En dat wij voor eeuwig verloren zullen zijn. noche nos no que va a perder. Maar vanavond willen we niet verloren Pa gaan. sobra nos nota die sunan kuta hala para atrás para perdición. Want we zijn niet degene die dus opzij gaan voor Pero vernietiging. nos desnan kuta querer. Want wij zijn degene die En geloven Cristo para salvación de nos alma. in Christus voor de redding van onze zielen. Oh Señor, ayúdanos para nos por duna nos corazón na noche sin reserva. O Heer, help ons dat we onze hart volledig aan u kunnen geven, Heer, zonder iets terug te houden. Assim como por Señor, duna-nos e poder para vencer e cosnan que nos tinta lucha com ele. Zodat u ons de kracht kan geven om hetgene waar wij mee strijden te kunnen overwinnen. Assim ei, oh Señor, En zo op die manier, Heer, vida eterna. zodat het eeuwig leven Porta realidad presente de nos vida nan. een werkelijke waarheid kan zijn in ons leven. Permanecer realidad de nos vida nan. En dat het ook een werkelijkheid blijft in ons leven. Mientras que nos está demostrando nos fe en bo. Terwijl we onze geloof in u uiten. Obedeciendo bo den tour lo cual kubota bisa nos pasi. Terwijl we u gehoorzaam zijn in alles wat u zegt, Heer. Demostrando nos amor nabo. Terwijl we onze liefde aan u tonen. Y que el Señor nos porta rumbo para el reino de cielo. En Heer, zodat we richting de koninkrijk van de hemel gaan. Danke pe cosnaque a noche, Señor. We danken u hiervoor vanavond, Heer. Ayúdanos responder positivamente a noche riba boa llamada. Help ons om positief te reageren op uw oproep, Heer. Nos te pide cosnaque de nombre de Cristo Jesús. Dat vragen wij in de naam van Jezus Christus. Amén, Señor. Amen, Heer. Mana passa boa noite. Broeders en zusters, een fijne avond. Me quero agradecer, Ik wil quero iedereen agradecer bedanken. para aqui do Tiki Maslat por donar-nos para e ora que nos passa assim aqui. Ik wil iedereen bedanken dat ze aanwezig zijn en vergeven ons dat we later zijn geëindigd. Morgen een nieuwe dag, een nieuwe kans en we zorgen om 9 uur zijn we klaar. Amanhã Nos tem um dia novo, desculpa. nós sorry para 9 não está claro. Vou te predicar? Quem predica amanhã?
Bayan Ragenis lo predica y el tema lota. Morgen zal onze broer Argenis prediken. En wat is zijn thema? Wat is het thema? Obra que no está alcanzando su compresión. Een werk dat zijn begrip